Nederland. Hallo omstreken. Hallo mensen van de Dino Show. Ik ben er weer. Ja, Julian die Martina. Hey Dino, ik ben blij hè. Weet je waarom? Iedereen tegen mij gezegd, Randy, ik heb je gezien live bij de Dino Show met de piano. Alleen, waar waren je nootje? Ik had helemaal geen nootje. Nee joh, jammer. En normaal hou ik van mijn nootje. Dan speel ik met mijn nootje. Als ik lekker alleen ben, niemand om me heen, kijk een beetje links, kijk een beetje rechts. En ik speel met mijn nootje, een beetje lekker spelen met mijn nootje zo. En dan ben ik klaar hè. En dan heb ik echt genoten. Ja, heb ik echt genoten. Genoten. Hé, nog een nootje. Ja joh, je weet niet zeg hè. Wat die nootje is mijn fluit. Als ik zeg mijn fluit, dan heb ik over mij. Ik voel een liedje opkomen. Nou ja, niet echt een liedje, want ik heb geen nootje. Dino, zie me een beetje trappelig, want ik heb hoge noot. Hé, hoge noot? Nog een nootje. Dit was live voor de... Laat maar, ik zie je andere keer. Die andere kant.